Ze zag er nog redelijk goed uit. Een beetje bleek in haar gezicht. Maar... Ja, er kon al een glimlachje af. Dat is al een goed teken. Zo, hoe gaat het? Schat, wat scheelt er? Hé, wat scheelt er? Hé, wat is er? Wat is er? Ik kom juist terug van het toilet. Kom maar, allee, zeg het. Er was bloed. Veel bloed. Ons kindje. We zijn het kwijt, Peter. We zijn het weer kwijt. Sorry. Nee. Sorry. Nee. Wil ik iemand gaan halen? Nee, laat mij nu gerust. Laat mij gerust. Schat, ze heeft gelijk. Je snapt het niet. Het spijt me, Peter. Het spijt me zo. Sorry.